Meesken eten dit hier volle jedder en betierder een oliebal. Zo verneemt Gerard Mollema, die het meisjenkreem al voor het zonde hier bij tuincentrum Tuin in de Westereen stiet. Meesken ha in deze tjusteretiert drogen verlet van vertier en wat lekkers. Mensen had ik al heel veel mist. Ondanks de corona was mensen toch wel gezellig, meisje. Dus hij zei zo, we nemen even een poetje oliebal en ik maak even thuis. Dus van Simmer kon ik niks krijgen, dus ze had al heel veel mist, de oliebal. Wat maakt de oliebal zo lekker hierbij? Ik denk gewoon heerlijk. Je vies nergens in de buurt zulke lekkere olieballen. Ik maak je net alle weken heen, want dan heb ik oliebal. Mollema stiert dus op het terrein van het tuincentrum bij de entree van het dorp. En net in het winkelcentrum. Maar hij vindt het prima zo. Het is een prachtig tuincentrum hier. En daar komt pruttige mensen op aan. Dus nou straks ik met de Christ, dat mensen de Christ inkopen bij wat door. Dus daar heb je een heel mooi plakje. Dan past het helemaal bij de sfeer. In de Waarden eten ze graag olieballen, krentenballen en appelbeignets. Maar de naturel oliebal is hier nog altijd zwier favoriet. Ja, dat is toch wel eigenlijk regio bepalen. Hier in het noorden is eigenlijk de gewone oliebal wat huts gaat. Dan kom je nou verder naar het zuiden en zo, dan is het meer de krentenbal. Ik kijk wel kermissen gewoon bij Apeldoorn en zo. En dan kun je merken dat de krentenbal om hutten gaan. Deze man die komt eigenlijk alle dagen wel even op een fiets. Als het fietswaar is, dan kom ik hier even. Ja. Ja, alleen maar rijden naar de waar eigenlijk net. Maar nou is het perfect fietswaar. Sinds je er mooi bij. Dan, ja, kom je alle dagen in een oliebal keuren, hè? Ja, wist. Dat is heel lekker, ja, Gerard. Ja. Mooi, ja. ik ben blij dan, dat wat ik. Dat moet wel goed wezen. Ja, daar is het voor, hè? Zeker. Ja. En wat maakt die olieballen van Gerard zo lekker? Ja. Hij niet krijgt zijn met een speciaal recept, hè? En ik vind ze lekker, ja. En eet Mollema zelfs nog wel eens een oliebal. Eigenlijk ben je al zet van de lucht. Ja, af en toe dan kun je zelf wel even dat ze goed binnen. Maar ik ben zelf net echt een oliebal in. Dat komt ik om de hele dagen in de lucht te staan, dus dan ben je wel zet van de lucht.